Voor het deftige huis staan twee schooiertjes stil. Ze luisteren naar het vrome gezang. Men zingt daar van het kindje in Bethlehem stal. Ze horen het klokjesgeklank. De kerstboom vol lichtjes straalt wonderlijk mooi, met de engel van zilverpapier. Ze hoorde ineens iets van het kind in de krib. Het kerstkindje zoeken ze hier. Maar dan komt de huisknecht en ziet daar dat paar, verjaagt hem met nijdige stem. Vooruit jullie schooiers, vooruit, ga naar huis. De kinderen die vluchten voor hen. En dan zegt de oudste, kom mee maar naar huis. Ik weet wel een plaatsje misschien. Bij ons op de zolder voor het wijd open raam. Daar zullen we het kerstkindje zien. Ze staren naar boven, naar het zwart firmament. De sterretjes lachen hun toe. Ze horen niet eens vaders dronkenmanstem. Het is hun zo blijde temoe. Hun handjes verstijven, de oogjes staan strak. En dan komt het engeltje klein. Het wenkt met de handjes en zingt er zo zacht. Bij het kerstkindje zul je straks zijn. En toen de andere morgen het zonnetje scheen, de kerstdag bestralen met goud. Toen vond men de stumpertjes stil aan het raam, de oogjes gesloten en koud. Men spreidt hun een doodsbed en vraagt zich dan af, och was het de honger misschien? Maar niemand wist van het verlangen der twee. Het kerstkindje